De laatste squaldij is ombrutsen. Nog één groot feest en daarna de boeken in voor de centraal schriftelijk eindexamens. De leerlingen van Dockinga College Het Omnium pakken grut uit. Wij hielden dus examenstunt. Dat begon met de docenten die we in een bootje lieten varen om een prijs op te halen, zodat de hele klas wat had om naar te zien. En verder hebben we een aantal activiteiten op het plein, zoals het volleybaltoernooi wat we georganiseerd hebben, een stormbaan, wat pingpongtafels en aan een lekkere snackbar. Zo'n laatste schooldag die maken leerlingen maar 1 keer mee in zo'n examenklas. En je wil dat ze een mooi feest hebben. Het is hun dag. En dat vinden wij ook belangrijk dat we daar de ruimte aan bieden. Het kost natuurlijk volle werk, maar ze er wel echt voor inzetten. Maar uiteindelijk is er wel heel moois uitkwam. En doe je het uiteindelijk met z'n allen. En hebben we een mooie deelsets, zeg maar. We hadden als thema Beach Party. En toen dachten we, we moeten iets met wetter doen, want dat vonden we een beetje bij het hele strandthema passen. En, we hebben mooie vierven van school, dus we dachten van, laten we de docenten daarheen varen. Als ze in het wetter zouden vallen, zodat het mooi mij dan bij is, dat vinden de meeste leerlingen wel grappig. Dat is uiteindelijk ook gebeurd, dus dat vonden we wel leuk. Het had vooral boeten georganiseerd, zodat de squallen heel bleef, maar volgens mij vinden de meesten het wel leuk. Ja, ik vind er iets meer van. Ja, wat dan? Ja, ik heb iets spectaculair verwacht. Vorig jaar een stuk mooier. Vergelijk met vorig jaar is het veel minder. Maar ik vind het verder zo helemaal prima. Maar het is meer zeg maar van, we hebben nu bijvoorbeeld een voetbaltoernooi. En dat is hartstikke leuk natuurlijk. Ja, ik vind het wel gezellig. We moeten aan even volleyballen, daar heb ik wel zin in. Ja, echt wel leuk, ja.